In restaurant Cucina del Mondo, het enige sterrenrestaurant van Heerlen, is het nieuwe interieur feestelijk in gebruik genomen. 7 kunstenaars hebben de zaak met graffiti een heel ander aanzien gegeven. Kunst, dat is al zoiets, dat is ook een kwestie van smaak. Ik kan me toch ook voorstellen dat het een je wat meer bevalt dan het andere. Ja, nou dit is al wat meer dat had ik in eerste instantie inderdaad ook. Ik denk, daar zal dadelijk zeker één tussen zitten die ik niet mooi vind en zeker één waar de voorkeur naartoe gaat. Ja. Maar dat valt eigenlijk aan mee. Ik vind alles heel erg mooi, maar het toeval treft natuurlijk wel dat we een heel divers publiek krijgen. Ja. En doordat we zo'n diverse artiesten hebben aangeschreven, is er altijd wel iets tussen wat een gast mooi vindt. Hè? De ene vindt dit helemaal geweldig, de andere die zeggen van nou de voorkamer vinden we super. Ja. Er zijn sommige mensen die zijn helemaal fan van deze muur, hè? Dat is weer de vrouw die uit Heerlen komt, Hadassah. Die heeft een clubje aanhangers. Er zijn in het realiseren van het project zijn echt mensen afgekomen uit het buitenland om een aantal artiesten te zien werken. Dus een soort fanclub wat ze om zich heen hebben. Ja, als die nog allemaal komen eten. Dan is het goed. Ja, zeker. En ga je dan ook voortaan anders koken, urban en niet meer zoals eerst? We zijn nu op dit moment heel erg druk bezig om dadelijk het einde van het jaar met een totaal vernieuwde menukaart te komen. Die gaat er ook heel anders uitzien. En ook een heel andere vorm van menu serveren. We gaan dadelijk het op een hele aparte manier doen, die ik nog nergens in Nederland heb gezien. Ja. Om onze menus dadelijk te presenteren en mensen eigenlijk een beetje in spanning te houden wat ze die avond te eten krijgen, maar ook hoeveel gangen. We gaan van tevoren niet bekendmaken hoeveel gangen mensen gaan krijgen. Dus dat wordt ik kan niet zeggen van god, doe mij maar 3 gangen. Dat kan altijd, alles is mogelijk. Maar je kunt je overgeven. Ja, je kunt je overgeven aan de chef aan de keuken en we hebben daar een 3-tal varianten in. En als je je dan overgeeft aan een van die 3-tal varianten, dan is het aan de chef hoeveel smaaksensaties hij naar de tafel toe brengt. En natuurlijk ook in de productkeuze is hij vrij en zo krijg je dus oude klassieke kooktechnieken, maar ook hele moderne kooktechnieken te zien. Ja. En je hebt het over stoerder koken, wordt het dan ook minder verfijnd of minder gastronomisch of anders? Nou, het wordt wel stoerder inderdaad, dus we laten het hoofdbestanddeel nog meer spreken. Wij vinden dat heel belangrijk, dat mensen echt zien wat ze eten. Hè. What you see is what you get. En de producten die we daar aan toevoegen, die moeten echt 100% aansluiten bij het gerecht. Het moet niet maar een liflafje of een schuimpje zijn om het mooi te laten maken. Nee, het moet het gerecht, het hoofdbestanddeel ondersteunen. Ja. Maar urban betekent niet straks alleen pizza en hamburger en de oesters moeten we vergeten. Nee, de stijl die we nu langzaam zijn aan het invoeren, die zal nog doorontwikkeld worden. Natuurlijk willen we ons laten inspireren door sommige afbeeldingen van de graffiti. Dus we gaan dadelijk ook gerechten ontwikkelen die met kleuren, structuren of die afbeeldingen van de graffiti gaan bevatten. Maar we blijven wel op een hoog niveau natuurlijk koken, maar wel met het stoere verhaal een beetje erachter. Dus het moet goed aansluiten met wie ik ben, maar ook met wat het restaurant uitstraalt. Sorry, je doet het weer. Perfect, ja.